my god. Oh my. Holy smokes. Paula is 50, Paula is 50, geboren in Groesbeek, vertrokken over zee, gaan naar haar thuisland, met kinderen huisband. Paula, je bent er zo tevreden, dan Mark ontmoeten, met zomersgroeten, in de Zwitserse bergen, niet nog en nog dergen. Daarna nog trouwen, van elkaar houden. Met als resultaat een kind of 3. Paula is 50, Paula is 50. Geboren in Groesbeek, vertrokken over zee. Kan naar haar thuisland, met kinderen huisland. Paula, je bent er zo tevreden. Ambassade werken, financiële werken, niet kan haar nog stoppen en ook niet foppen. Personele zaken, Paula vaak waken, alles komt nog altijd voor elkaar. Paula is 50, Paula is 50, geboren in Groesbeek, vertrokken over zee. Canada, haar thuisland, met kinderen huisland. Paula, je bent er zo tevreden. Nu gezond blijven, op naar de 2 vijven. Kinderen de deur uit, glasje wijn en lang uit. Niet te veel zorgen, laat het maar tot morgen. Sarah heb je nu nog wel gezien. Paula is 50, Paula is 50, geboren in Groesbeek, vertrokken over zee, Canada haar thuisland, met kinderen huisland. Paula, je bent er zo tevreden. Je kan het zo goed dichten. Tot maandag. Tot maandag. Gaan we nog iets doen vandaag? Nee, niet bijzonder. Wat ontzettend leuk. Deze steen. No. Paula. Hij zat